Wie denk je dat dit is? Een kok. Nee, ik zou het echt werken. Ik heb geen idee. Ik denk dat hij wetenschapper is. Wetenschapper. En als ik zo brutaal mag vragen, op wie hebben jullie gestemd? Ik heb op VVD gestemd. Ik heb de Boerenburgerbeweging. Nou, dit is de lijsttrekker van de BBB. Dat weet je niet. Dus dit is Abel Kooistra, ja. Ik weet niet. Ja, nee, ja. Oh, dat wist ik niet, nee. Als ik zo brutaal mag vragen, op wie heb je gestemd? De BBB. Nou, dan ga ik je wat leuks vertellen. Dit is de lijsttrekker van de BBB in Friesland. Echt? Ja. Nice. Top. Dankjewel. Ja, nog steeds trots. Kok. Oké, je bent de tweede die het zegt. Ja? Ja. En waarom denk je dat hij kok is? Een buikje? Oké, en dan heb ik een andere vraag. Heb je gisteren gestemd? Nee. Oké. Als je had gestemd, op wie had je willen stemmen? Ja, BBB denk ik. Nou, dit is de Friese lijsttrekker van de BBB. Oh shit. Het ziet eruit als een Ambtenaartje. Ja, ambtenaar. Ja. Ambtenaartje. En waarom doet jullie dat denken? Ja, toch dat versie hè, met dat, toch dat blousie eronderuit. Ja, nee, dat Schreeuwt sluit me wel helemaal af, aan, ja. Even een brutale vraag. Hebben jullie gisteren gestemd? Ja, zeker. En op wie hebben jullie gestemd? Ik heb op de Partij voor de Dieren gestemd. En jij? BBB. Nou, dan ga ik jou wat leuks vertellen. Dit is Abel Kooistra, de Friese lijsttrekker van de BBB. Sta ik er mooi op hier. Toch een ambtenaar. Dus jullie kwamen toch in de buurt. Ja, dat weet ik niet. Hij ziet er wel heel netjes uit. Volgens mij is dat de partijleider van de BBB. Nou, u heeft helemaal gelijk. Yes!